En zo ziet het er nu uit in 2016. Daarachter zeven de oud-prinsen die weer terugkomen van hun ronde door de stad. Sander van Goetem, daar zal ook deze kant op komen. Daar gaat zo meteen de appelsine rijgen voor zijn rekening nemen. Samen met zijn Friese vriendin. Die gaan we dan zien, zijn oude erbij, zijn de brouwer. Maar eerst maar weer eens even naar Jolijn, onze verslaggever van vandaag. Want hoe best is Jolijn? Ja, ik sta hier op de merk tussen alle gezelligheid hier. En ik sta even Piet van Erp. En Piet van het optochtcomité, maar verzorg dich net als prins in het filmpje. Dat klopt, joh. Dat is 27 jaar geleden. In 1989. En ja, het was hetzelfde weer als nu. Hè. Het regende nog regen, maar het ging het gelukkig net niet. En ja, toen hou ik de eer om in een intocht een zitter te maken. Wie ziet het verschil nu tussen nu en toen? Is er gaat veranderd of wie kijkt ze er tegenaan? Ja, ik ben zelf 29 jaar ouder geworden. Maar ja, goed, wat is er veranderd? De optocht toen nog tijd was nog heel erg gedragen door de buurten. En nu is het optocht gedragen door de scholen. Dus qua kleur en qua spektakel is het geen verschil. Ja, wat vond je van de optocht vandaag? Voor wat ik ervan gezien heb, ik ben natuurlijk met de organisatie bezig. We hadden op de super wat kleurrijk spektakel. En wat we natuurlijk geweldig veel geluk hebben gehad met het weer. Het begon met een beetje motregen. En ja, wie dan op toch de stad inreden, de afgelopen, de water terug. Dat was prima. Ja, de merk struim wel lekker vol. We stonden er eigenlijk op te wachten. We stonden te wachten. Dadelijk gaat de basisschool Legerbroek Park, die gaat het Marotte Kenja-liedje zingen. En als het de nog heet ben, dan is het over de nog over meteen over het appelsinenregen. Dat is voor de nog heet het hoogtepunt van zijn intocht. Ja, Tom, het is dus nog even wachten op de appelsinenregen. Ja, ik vind het chic om Piet van Erben een keer in beeld te zien. Die dus in het verleden in 89 stadsprins was, maar nu dus, nadat er ook een tijdje bij de Marotte had gezeten, maar nu dus verantwoordelijk is voor de optocht. Ja, Wim Doewits dat ook voor hebben in de voorbereiding over het met Piet veelvuldig gehad over de veranderingen door de jaren her. Wat Piet als voorzitter van het optochtcomité ook heel graag wilt, is om van die optocht echt een product te maken. Hij zegt, we maken een product voor de lu in Zittert en de andere lu van de andere steden en dorpen die komen kijken. En dat moet gewoon goed zijn. Dan moeten bepaalde dingen soepel lopen. Bijvoorbeeld de luiker in de optocht. Dat is een van de voorname punten die werden aangepakt. Ja, en dat is ook wel nodig, want het geeft toch ieder jaar opnieuw weer stress, commentaar en nummer op allemaal. De kind zit niet altijd voorkomen, maar het is precies zo wie het zegt. Het product, er moet een goed product afleveren. En dan zijn we gaan sluiten, ja kom op, het is vastelovend. Nee, vastelovend is het toch, sowieso. Maar dat kan ze verbeteren, dat kan ze schoner, dat kan ze compacter maken. Dat zuizen, die beelden die ze nu zuizen, ja, dat is eigenlijk wie het zou moeten zijn, ook in de stoet zelf. Fijn en ingesloten, kleurrijk, muziek en nummer op. Precies wie hij het zag. Ja, en bij de Kenjer optocht horen natuurlijk ook prijzen. Er werden prijzen uitgedeeld aan verschillende groepen in verschillende categorieën. Zo zijn er natuurlijk de basisscholen. En daar wordt een winnaar uitgehaald. Hè? Waarom is dat gedaan, die prijzen? Het heet een beetje stimuleren natuurlijk. Dat is wie ze er tegenaan kijkt. Kenja Rubbelan een prijs gekregen. Dat is de replica van de medaille. Dat is het geweldigst. Dat kreeg iedereen? Dat kreeg iedereen die deed aan de Kenja optocht. Vroeger wordt daar slogan uitgedeeld. Daar zijn ze op enig moment van afgestapt. En dus is dat nu de plastic medaille. Heb je die wel gezien eigenlijk, die replica's van de jaarorde, Jolijn? Hallo. Ja, ik sta nu echt in een gouden regen. Try eens allemaal. Gewoon de camera. Zeg, waarom zit je allemaal zo goud? Wij gaan voor de eerste prijs. Voor de eerste prijs? Ja. Want jullie zijn een dansschool. En hebben jullie al veel prijzen gewonnen? Ja, heel veel. Ja. Wat voor prijzen dan? Van de dansschool en dat we heel goed waren. Ja. Nou, ik denk dat zij nog wel even gaan feesten, of niet? Zeker weten. Nou, Tom, je hoort, het is heel gezellig op de markt. En zij zijn klaar voor een feestje, volgens mij. Ja, en nog een serieuze kans hebben om met die prijzen er vandoor te gaan. Nu is het zo dat bij de grote optocht na afloop iedereen bijeenkomt op de markt. En dan wordt er echt een gelegenheid van gemaakt. Dan wordt afgeteld van nummer 3 naar nummer 1. En dan wordt de eerste prijs, de ereprijs, bekendgemaakt. Wie gaat dat eigenlijk bij de Kenjer optocht, het uitreiken van die prijzen?
Dat is aan mij vragen, Tom. Ja, dat is ook een terechte vraag. Als alleen, ik kan daar geen echt duidelijk antwoord op geven. Bij mijn informatie is het zo dat, ik begin even bij het begin. De erewimpel die is zo belangrijk omdat die school, de groep, de weet ik wat, het volgend jaar dan, de volgende week in het midden in de grote optocht. Daar gaat iedereen voor. Dat is het hoogst haalbaar. Dat is het hoogst haalbaar. Ik zag ook net de groep hier voor me staan en die houden nog een beker bij zien, die houden de ereprijs. Het kan zijn dat dat even het vorig jaar is, want bij mijn weten is er nog volgens niet mij is het gedeeld. zo dat tijdens de optocht die prijzen uitgereikt werden. Dus er staat, de jury staat langs de kantje en op een gegeven moment delen die prijzen al uit volgens mij, want die hebben al het vuurwerk gedaan. Dus die weten al een beetje waar een goede kans maakt. En tijdens de optocht werden die predicaten uitgedeeld. Nou, dan is dat van mij weer. Heb ik weer het geleerd en dat is er nooit te oud voor. Wat ik wel nog even over wil zeggen, dat is dat de kenjeroptocht, dat optochtcomité, leuk zo vind je, dat kenjeroptocht, en heb ze het zelf ook al gezegd, is niet alleen voor Sitterdam, maar ze proberen ook vanuit wie omgeving Luner zit er te horen, natuurlijk. Want die kennen daar ook van metgeneten en die kennen ook metlopen, die mogen ook metlopen, die kunnen zich daarvoor opgeven. Dat is wat het optochtcomité ook nog streeft en ik denk dat het wel belangrijk is om dat nog eens even te zeggen. De Skumps uit Gelijn, of uit Rummen, of uit Venlo, of uit Maastricht. De best altijd welkom hier in Sittard. Dat is in ieder geval de intentie van het optochtcomité. Ja, helemaal gelijk in. Dat is het streven naar de toekomst en ook om het product, zoals Peter het zei, fijn in stand te houden en zo uitgebreid mogelijk te laten zien. Iedereen is welkom, want er is ook geen concurrentie. We hebben in het begin van het programma al even gezegd. Verwachten op de appelsienenregen. Dat komt er zo meteen aan. Een levende appelsien. Die hebben we ook al in de optocht gezien. En Jolijn heeft die opgezocht, begreep ik. Ja, ik sta niet even in een wortel, Tom. Een wortel? Ja, dat klopt, ja. Dat wordt geen appelsien, hè? Dat is een wortel. Ja, helemaal allemaal als wortel verkleed. Kleintjes, allemaal. En wieso als wortel? Kunt je dat uitleggen? Ja, bij het Kuukske hebben ze een moestuin. Een kinderdagverblijf met ook een moestuin erachter. En de kinderen hebben deze week als thema moestuin gehad. Ja, en daarom hebben we allemaal verkleed als wortel vandaag. En hoe lang zijn jullie al bezig met die voorbereiding? Want het lijkt me wel een hele onderneming met zoveel kleine kindjes. Ja, de leiding is al een paar weken bezig daarmee. Een paar weken geweest, toch bijna 50 pakjes gemaakt. Ook voor alle kleintjes, toch allemaal in verschillende maatjes. Toch wel veel werk geweest, ja. Ja. En hoe ging de optocht zo niet koud gehad? Nee, gelukkig was het maar een klein beetje miezel, dus dat was super. En het is eigenlijk niet koud, dus het is goed te doen. En nu, hoe ziet de rest van vastelavond er nou uit? De rest van, met de kinderen dadelijk naar huis. Er zijn er een paar wel behoorlijk moe al. Dus die zijn rijp voor het bedje van vanmiddag. En goed, volgende week is natuurlijk carnaval. Hè. Gaat u ook vieren? Ja, maar dat zit daartoe waarschijnlijk. Ja. Ja, hoe ziet het er dan uit? Wat gaat u in Sittard doen? Kanon van het balkon, in ieder geval, waarschijnlijk naartoe. Ja. En voor de rest weet ik nog niet. Naar de optocht kijken in ieder geval en daarna zien we wel. Nog een hele planning voor de boeg. Ja, niet te veel in detail, maar komt wel goed. Ja. Nou, Tom, wat is jouw carnavalsplanning? Nou, het kanon van het balkonhurig daar, dat vind ik wel een mooie gelegenheid om daar ook naartoe te gaan. Want dat is op hetzelfde plein waar we nu nog kijken. Dan ziet het er heel anders uit. Enige overeenkomst is dat er dan ook heel veel luus in. Maar die kijken dan onder andere naar het podium, of eigenlijk het balkon van een kroegie op de markt. Want daar zijn dan optredens, hè? Vandaar de titel ook, het kanon van het balkon. Ja, dat klopt. Dat klopt en dat is het balkon Neven Hotel de Limburg. Mijn en Dijn is het geloof ik, maar daar gaat het niet om. Daar staat inderdaad dan de hoogheid met de burger, de activiteiten vind je daar plaats op dat balkon. En ik vind het een leuke naam en het is een enorm evenement. De markt is boemenvol. Het is goed ingespeeld op de vastelovenskalender een paar jaar geleden. Er was nog niks te doen op de zaterdagavond. En toen dachten ze in Sittard, het is misschien verstandig om dan nog een festiviteit te plannen. Nou, dat waren een shot in de roos. Want vuilu komen door op avond. Het is zelfs vaak zo dat op een gegeven moment ook de markt moet afgesloten worden. Omdat er zo ontzettend veel lui bij willen zijn dat het nou maar veilig is. En dan zegt de burgemeester Schaar Cox van de gemeente Sittard Gelijn: jongens, voor de veiligheid moeten we nu even de poorten sluiten. De stadsprins Sander van Goetem, die staat al verdig. Niet meer op een balkon, maar op dit geïmproviseerde podium. Het Friese meisje, daar is ze. Staat neven haar, neven hem.
En daarachter de Prinsengarde. De prins en zijn meisje kregen nu de laatste instructies van Roy Moskowski van het optochtcomité te herkennen aan het herkenbare mutske. Er wordt even gezag wie er gegooid moet worden. Het moet natuurlijk niet zo zijn dat die appelsinen kapot vallen of dat ze te hel aankomen. Dus er wordt hem even tekst en uitleg gegeven wie er die moet schmieten. Altijd onderhands, hè? Onderhands, ja. Ja. Ook het veiligheid uiteraard. En de zuus en het gezicht van Femke, hè, wie het ervaren heeft. Het is nu weer heel even zo'n beeld, maar ja, het meisje is er helemaal van onges te boven. Dat heb ik inmiddels wel begrepen. En wat ik toch persoonlijk ook altijd het chique vind aan het uitverkezen van zo'n prins, is dat ze in Meskees daar ook een heel gezin, een hele groep en misschien een hele andere cultuur, in dit geval een Friese cultuur, metnemen naar Zittert, naar de activiteiten. Die maken dan op een hele positieve manier kennis met de vastelovend en vertellen dat ook weer weer. Zodat er dus ook op een gegeven moment nieuwe gezichten in Zittert te zien zijn. Die ze niet eerder gezien hebben. Ze dan toch ervaren hebben wie chic dat is en wie leuk dat is. Ja, ik kan me herinneren, ik ben ooit eens ene keer naar een Friese Elfstedentocht gegaan, Tom. Maar wat ik daar beleefd heb, ik denk, dit gewoon niet Dekkerdoor. Ik ben helaas niet zo gelijk geweest, maar zo werkt het wel in ieder geval. Femke is overigens niet de eerste of de enige Friesin binnen de Marotte familie. Dan is er nog één en dat is ook een Friesin. Dus het begint langzamerhand op gang te komen. Verzorgde ook al even Frits van Beek, Vors Marot. Deed dat toch niet zo heel erg lang. Volgens mij is dit zijn tweede jaar. Klopt. Als de Vors. Ja. Harry van den Broek ging hem voor. Hij had dat behoorlijk het jaar gedaan. En Frits, die in het dagelijks leven de leiding had over een schoonmaakbedrijf, die had nu ook de leiding over de vastelovend in Zittert. Deze groep die hier voor de Prinszoon heeft al gezien in de optocht. Ze hebben de kolder in de bol. En dat liedje, dat gaan ze nu hier zingen op de markt.
chic. En ook heel erg chic dat de stadsprins Sander Middeid in deze act van deze Jolieren. Kolder in de bol. Dit is de eerste keer dat ik dit liedje zin. Deed de prins altijd met in dit nummer? Of is dit echt improvisatie van Sander? Dat zou zomaar goed kunnen zijn dat het improvisatie is. En hij is natuurlijk in een heel goede conditie. Hè. Dat moesten wel als ze dat vak deed. Dus Hij is fysiotherapeut. Hij is fysiotherapeut, ja. Maar ik denk dat iedere prins dat Ger zou doen als ze het gelijk hebben gekregen. Dat zal er ook zijn. Ik ken hem niet meer van vorig jaar herinneren. Maar dit was wel een fijne optreden, moet ik zeggen. Ja, hartstikke leuk. Nou ja, en gezien zal standaard, de appelsine, die liggen verdig. Dat betekent dat ze zometeen gesmeten gaan worden. Nou, de kenner van de basisschool, die hebben zich al verzameld. Maar de rest van de jeugd, onder andere ook de jeugdige deelnemers van de kenneroptocht, die voegen zich erbij om zometeen inderdaad die bekende woord appelsine te smeten. Wie is dat eigenlijk ontstangen? Want ja, dat is heel logisch, maar het wordt al echt ontzettend lang geropen. Ja, er moest heel weer terug gaan in de historie van Marotte Tom. Want vroeger al wordt heel veel voor de minder bedeelden, voor de armlui, voor de armkenner gedaan. Dat vindt echt zijn oorsprong tot aan de oprichting, zeker van die club. En daarvoor misschien zelfs nog. En ja, op enig moment zijn op Danzig, hebben zich groepjes samengepakt en hebben op die manier de kinderen naar de stad gelokt. En gelokt in de goede zin van het woord natuurlijk. En hebben daar met zak vol met appelsine en die kinderen dat aangeleerd, appelsine. En ze gingen er hordes door de stad heen. Dat is een geweldig evenement geworden en dat is vandaag nog altijd zo. Dan gaan ze, de appelsine van 2016. Uitgesmeten door natuurlijk de hoogheid stadsprins Sander van Goetem. De Friese prinses, om over toch ook wel nemen. Absoluut. En ja, natuurlijk de vos Frits van Beek met zijn echtgenote. En je hoort ze ooit inderdaad dat zingen met appelsine. En je moet dat roepen. Als de vroeger dat niet zo kreeg, ze ook niks. Dat is trouwens de man van de prins helemaal rechts. Ja. En je ziet het, ja, de tuten die ze in de eind hebben, die werden weer gans gevuld door hele fanatieke kenner die straks toeskomen. En daar hebben de pap en de man tot aan de Porsche genoeg appelsine. In ieder geval om gezond die 3 dagen door te komen die straks aan komen. En dat is ook wel moeilijk soms. Op de Danzig van de Vastelovend is er ook altijd het appelsine schmieten. Dan deed de prins dat niet, maar dat doen verenigingen dat in Zittert. Die gaan dan de stad in en op verschillende plaatsen gaan die dan ook weer aan kenner die appelsine uitschmieten. Ja, het leuke ervan is dat ze dus een uur kunnen van tevoren die kratten met appelsine stapelen in de cafés, waar ze dan van tevoren even zich een beetje gewoon indrinken. In ieder geval zorgen dat ze in een goede stemming zijn, want ook om kinderen te amuseren moesten natuurlijk toch in de goede stemming zijn. En als ze op zijn, nou, dan gaan ze terug bijtanken en dan weer opnieuw de stad in. En dat gebeurt ook vandaag. De kenneroptocht is hiermee officieel ten einde met de appelsineregen. Maar dat betekent niet dat iedereen naar huis toe gaat. Zometeen is het nog lang gezellig in de verschillende kroegen. Hier op de markt in Zittert, maar ook in de rest van de binnenstad. Kasteleins die hebben zich erop voorbereid. Want dat zijn natuurlijk de dagen waar ze het van moest hebben. Vuilu in de stad, vuilu op de been. Dus dat betekent voor de omzet in ieder geval een hoger getal dan op een gemiddelde zondag in het jaar. Ja, inderdaad. Ja. En dan moest ze ook nog een keer de mazzel hebben wie vandaag dat het weer toch te weer het metgewerkt. Blijft nu nog het langer hangen. Kortom, ik denk dat Zittert dankbaar mag zijn dat het zo gegaan is vandaag. Daar zorgen ze kleinzoon van de vorst, dat ze dan nu met die blauwe mutsje op. Dan bedank ik hartelijk voor het kijken naar deze kenneroptocht, de editie 2016.
Het moment onder andere van deze man, Sander van Goetem. Alvast een fijne vastelavond. Dank aan dich Wim voor die vuile kennis en die schone verhaal hoe het zit. Graag gedaan, dankjewel. En ik sluit me graag bij die woorden aan. Ik wens ook iedereen, die verder hier zit, dat zeggen, een zelige vastelavond. En ook natuurlijk aan Jolijn, onze verslaggever, hartelijk dank. Kijk voor meer informatie op l11alaaf.nl voor alle andere vastelavondsprogramma's. En veerzinnig heel graag volgend jaar weer terug hier in Sittard voor de Kenjeroptocht 2017.